Op Hemelvaartsdag gaat de film De Nacht in première. Het is een Limburgse productie, maar de film gaat over een kamp in de Tweede Wereldoorlog in Amersfoort. We laten de horizontale release plaatsvinden door heel Limburg en Amersfoort en Koevoorde van De Nacht. Speelfilm De Nacht. Ik weet, in Nederland is het best moeilijk om überhaupt een speelfilm te maken. Het is jullie toch gelukt? Ja, het is tot stand gekomen doordat Frank Munnekom, mijn partner in het geheel, mij benaderd heeft met een verhaal uit kamp Amersfoort. We zijn eerst met de locatie aan de slag gegaan. We mochten gaan filmen in Valkenburg, in het oude Jezuïetenklooster daar. We hebben ook nog opnames gedaan in het bad in Maastricht. En bij kamp Amersfoort zelf hebben we ook nog 1 drone shot gemaakt. Ja. En hoe is dat tot stand gekomen? Nou, je begint eerst je netwerk te benaderen en met name iedereen die een beetje in die richting zit. Bijvoorbeeld de muziekstudio in Weert van Neboer en Neboer. Zij zaten eerst in het geluid met name. En we hebben hun gevraagd om ook muziek te maken voor de speelfilm, zeg maar. Nou ja, dat is dan een voorbeeld, maar zo zijn er tal van voorbeelden. Ja. Zonder te veel te verklappen, wat gebeurt er in de film? Nou, wij beschrijven 1 nacht tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dat is een nacht waar een aantal gevangenen bij elkaar wordt gezet. En zij delen allerlei emoties en eigenlijk ook hun lot. En daarnaast hebben we een tweede verhaallijn, die is gebaseerd op de jaren 80. Waarin een van de hoofdrolspelers geconfronteerd wordt met zijn verleden daarin. Op donderdag, op Hemelvaartsdag, dat is de eerste kans voor iedereen om de film te gaan zien. Het draait dus in zo'n beetje alle bioscopen in Limburg. Nou, niet alle bioscopen, maar wel in elke bioscoopstad, zeg maar. Dus van Maastricht tot Venlo hebben we eigenlijk in elke grote stad wel een bioscoop. In Fork City blijft hij dan 2 weken draaien en op andere locaties ook een week of 2 weken. Dat hangt een beetje van de bezoekersaantallen af, dus iedereen mag wat mij betreft komen kijken. We hebben er echt keihard aan gewerkt, 5 jaar. En ik denk dat de verhalen zijn met name die verteld moeten worden. En moeten blijven, in gedachten moeten blijven, zeg maar, bij de mensen. En dat maakt het bijzonder.